programma Gewest Friesland. Dat programma dat beginnen we nu weer op 17 januari, mei. En dat zetten we een heel eind terug om te laten wat er iets altijd badden mij. De programma's van gewest tot gewest, die van 1964 uitgestuurd waren. Dat doen we aan de keukentafel bij Johan van der Zee, want die hier van 1968 tot ongeveer 2002 verbonden aan het programma van gewest tot gewest. Als een eindredacteur zelfs had er dan een tijdje dienen. Maar die alle Friese reportages maken. Maar ik wil eigenlijk eerst een persoonlijke vraag stellen. Wat voor squallen had je al eerst zitten? Legersquallen? Ja, legersquallen en op HBS. HBS. En toen werd de beurt. Ja, en HBS moest op een eindlijst 24 Nederlandse boeken lezen, hè? Ik denk het wel, ja. En daar hier stik een boek van Jan Wolkers op. Daar hier een boek van Jan. Dat hier wel hier. Ja, kort Amerikaans. Kort Amerikaans. Ja. Nou, dan hier dezelfde eindlijst ongeveer. Ja. Alleen, dan komt 1990 een jubileumuitzending van Gewest uit Gewest. En dan hast u die Grutte. Dat is een eindresultaat. Jan Wolkers interview. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Ja, dat zei Nee. Jaren mijn collega, Thijs Seida, die in Oeristel werken, had ik dat jubileumprogramma maken. En wij woonden het in dat programma over verorings. En we zochten naar bekende Nederlanders die met verorings te maken gingen. En wij dachten, nou, Jan Wolkers, dat zou wel heel mooi wezen. Dus die gaan we bellen. En die woeien. Een programma wat 84 minuten door. 84 minuten, ja. Ongelooflijk. Bleurmeester is al lang de shit. Dat weet ik niet, ik denk het net. Maar waarom dien je hem dat, zijn groot programma? Nou ja, dat weer natuurlijk 24 uur een bekend programma. Een van de oudste televisieprogramma's van Nederland. En we kregen die tijd. En wij hadden zelf ook het idee dat we wel wat te vertellen hadden. Met oude beelden, met liedjes, zongen door Gestel van der Wal. We hadden een heel verhaal door Nederland heen. In alle streektalen verteld hebben we die. En we hadden nou van alles betoogd om zo'n programma vol te krijgen. 4 studio-interviews. Ik had naast Jan Wolkers professor Anne van der Meijden interviewd. En ik dat zo in het overzicht wat we nou van dat programma maken, want wij laten net alle 80 minuten zien. Dat net binnen de 24 minuten die we hadden. Maar het is een compilatie van dat programma. Het jubileumprogramma van Gewest tot Gewest, wat uitgestuurd werd in 1990. We zitten in de rechte lijn van Gert Dekkers. Hij zegt zelf, ik heb er geen mensen in nodig. Wordt het niet een onmenselijke maatschappij? Nou, toen jij mij belde om iets te zeggen in dit programma, toen zei ik meteen een gedicht van Henriette Roland Holst over dat horizontale landschap. Hè, van Holland grijpt zwellende wolkenstoeten uit verre hemelvelden aangevlogen. Grijpt horizonnen zacht omgebogen van oost naar west, zonder eenmaal te ontmoeten lijn die ze snijdt. En ik vind dat schitterend, dat horizontale. Huh? Maar als ik het gedicht hoor, ja, dan voel ik daar iets bij. En als ik die polders zie, dan vind ik ze ook wel mooi, hoor. Maar
We moeten niet te veel krijgen, want dan vervlakken we helemaal, denk ik. De lijnen van uw land en van uw water wekken in ons oneindige begeerte. Zo gaat het dus. Hè? Dus die begeerte, dat is... Nou, ik hou ook van romantische bossen, hoor. Maar ik vind het Hollandse landschap, wat de mensen zelf gemaakt hebben... en als er niet te veel ruil verkaveld is... Ik heb het drama meegemaakt daar onder Goes toen... waar dat hele coulissenlandschap vernield is. Dat zouden ze nu niet meer doen. Maar ze willen nog wel tunnels bouwen, steeds meer asfalt. Ja. Nou, die tunnels bouwen, ik vind dat ze niet genoeg tunnels kunnen... Het hele verkeer moet in een tunnel. Alles moet onder de grond, vind ik. Zoals, laten we zeggen, wat de middeleeuwse maatschappij... al die mensen die voor dat geloof die kathedraal opgericht hebben... daar hebben ze een krom voor gelegen. En dat was de Bijbel, dat was een verhaal in steen. Hun hoop, hun geloof in steen. Wij moeten ons ongeloof en ons heidendom moeten we onder de grond stoppen. Dat kan makkelijk. Het kost enorm veel geld. Maar als ze geen leger meer hebben, kan alles onder de grond. Bent u toch niet bang voor vervlakking? Nee. Nou, kijk, er is natuurlijk een verandering. De mensen gaan minder gif strooien. Soms zie je weer een korenbloem tussen het graan of een klaproos. Dat zijn wel de eerste, maar misschien dat er meer volgen. Het gaat goed. Nee, het gaat niet goed. Maar men begint met bepaalde dingen. Laten we zeggen, er worden veel natuurlijke producten gemaakt. Zoals bij Albert Heijn kan je aardappelen uit de biologische teelt kopen en zo. Nou, dat zijn aardige ontwikkelingen. Je moet natuurlijk oppassen dat het milieu niet een soort modewoord wordt. Maar er kan enorm veel veranderd worden. En het vlakke land, ja, onze bergen zijn de wolken. En die zijn mooi? Die zijn verschrikkelijk mooi. En daar hebben wij altijd al zoveel mee gedaan in onze schilderkunst. Schotel, als je de Nederlandse vloot met al die waterige wolken erboven. Nee, ik vind het heerlijk als ik uit een gebergd gebied weer in deze moerasdelta kom. En ik zie hoe dat geordend is door de boeren zelf. Die hebben het land gemaakt en zo. En ze mogen desnoods de grasprietjes op één lange rij zetten. Ja, dat kan ook heel boeiend zijn, vind ik. Ja. Ik kom uit de Bollenstreek. Dus ik ken die kleuren, die heel strak in... En je ziet, Monet heeft geprobeerd dat te schilderen. Het is hem niet echt gelukt. En Mondriaan, die helemaal geen tulpenvelden wilde maken... die heeft die wetmatigheid van het Hollandse landschap... heeft hij perfect weergegeven, vind ik. Hoe zit het met de taal? Is daar ook een vervlakking of... Ja, dat vind ik heel moeilijk. Ik vind dat als de mensen niet te veel naar bepaalde radio-uitzendingen luisteren... dat het wel aardig blijft. Dat de mensen weten zich wel veel beter uit te drukken dan vroeger. Maar je hebt natuurlijk een bepaalde vervlakking. Als je gedichten van Hooft leest... en je ziet hoe kernachtig en boeiend die taal is... ja, we zijn een hoop kwijtgeraakt. Maar in een dialect, zoals op Texel en zo... als je hoort hoe de mensen praten, hun eigen dialect en zo... dan heeft dat zoveel meer expressie dan dat algemeen beschaafd Nederlands... wat toch een soort sausje van algemeenheid heeft. En dat heeft iedere streek. Het verschilt van dorp tot dorp, de taal. Als je op Texel ook ziet, hoe verschillende uitdrukkingen van dorp tot dorp... En dat blijft? Dat blijft, hoop ik. Het valt niet mee om steeds opnieuw het leven bij te houden. Het wordt je door je strot geduwd, geen tijd om goed te kauwen. Het oude is nog niet voorbij of het nieuwe komt eraan. Zo zit je op een Solex en zo zit je op de maan. Er is geen wereldvrede nog, wel duizenden gevonden.
maar die worden door satellieten met elkaar verbonden. We leven in een wereld waarin zoveel gebeurt. Er wordt nog steeds zwart-wit gedacht, maar wij zien het gekleurd. We hebben door verandering een heleboel gekregen. Toch voel ik me soms wat benauwd, dan ben ik even tegen. Het is angst voor die verandering die mij steeds weer bekruipt. Het nieuwe grauwe grijze dat ons leven binnensluit. We lijken steeds meer op elkaar, behalve de verpakking. We zakken met z'n allen verder af naar de vervlakking. Het kamerbrede denken in de premie A of B. Het enerzijds of anderzijds in plaats van ja of nee. Een landje vol met Nederlanders, handjevol met Nederlanders lijken zoveel op elkaar. Toch allemaal ook anders. Want mensen worden nooit gelijk. De een is arm, de ander rijk. De ene die kent geen fatsoen, de ander wil het keurig doen. Ze kunnen me vertellen wat ze willen, maar ons land, het barst van de verschillen. Dat landje vol met Nederlanders, handjevol met Nederlanders lijken zoveel op elkaar. Toch allemaal ook anders. Het mag dan zijn dat het vervlakt, toch spreekt de ene zeer bekakt. De ander zegt het ABN is iets dat ik niet praten ken. Ze kunnen me vertellen wat ze willen, maar ons land, het barst van de verschillen. Ons land, ons land, ons land, ons land. Het barst van de verschillen. Het barst van de verschillen. Het barst van de verschillen. Ploeterend op slechte grond met moeizame arbeid zijn brood verdienend. Ja. Dat zei u 22 jaar geleden. Ja. U bent veranderd. En de tijd is ook wel een beetje veranderd, denk ik. Ja. Is het nog zo? Zijn de mensen nog gebonden aan hun geboortegrond? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat in wezen niet zoveel veranderd is. Alleen die streken zijn opengegaan door vervoer, verkeer en door opleiding is dat veranderd. Maar ik denk dat in wezen er nog altijd een binding is aan geboortegrond. Aan de grond waar je vandaan komt. Ook al woon je er al lang niet meer, is die binding nog altijd aanwezig. Zou dat wel zo blijven? De grenzen gaan open, alles vervlakt, vervaagd? Ja, dat zijn uitspraken die ik niet zo graag voor mijn rekening neem. Want ik denk juist, als die grenzen allemaal vervagen, ik moet nog zien dat het gebeurt, maar dat juist mensen een soort reactie krijgen in de zin van, ja, maar wacht even, ik woon hier, ik spreek de taal van deze streek, dus dat moet wel even behouden blijven. Dus ik zie eerder een reactie van de mensen. En heeft dat dan altijd met taal te maken? Dat heeft met taal te maken, dat heeft met het, wat we dan altijd het streek-eigene noemen. Ik ben wel even bang dat sommige mensen daar dan een ideologische bijkleuring aan geven van mijn streek is de beste, dus alles wat daar buiten woont, dat is niks. Dan krijg je zo'n soort bloed- en bodemtheorie. Nou, dat lijkt me nog een gevaarlijk. Ja, daar moet ik niks van hebben. Dat vind ik afschuwelijk. Dat is een soort pedanterie die nergens op slaat. Maar dat is iets anders dan wanneer je ergens geboren bent. Je voelt je gebonden aan die taal. Je voelt je gebonden aan folklore bijvoorbeeld, aan de gebruiken bij geboorte, dood, huwelijk. Je voelt je gebonden aan de manier waarop mensen onderling verkeren, het communicatiepatroon in zo'n streek. Heel moeilijk uit te leggen aan mensen die niet in zo'n streek geboren zijn. Die voelen dat niet. Maar als je daar wel in geboren bent, heb je dat in je bloed. Maar is dat iets alleen van de uithoeken van Nederland? Of, Nee. Och nee, kom. Ik heb jaren in Amsterdam gewoond en daar ben ik het ook tegengekomen. Er zijn natuurlijk prachtige dorpen, zijn bijvoorbeeld de Jordaan en de Pijp en Wijkzee in Utrecht en Katendrecht in Rotterdam. Dat zijn precies zulke dorpen als Oudmarsum en noem maar op. Er zit ook streek-eigenen in. Dus al dat gezeur altijd van mensen in de Randstad van, ja, hier heb je de Randstad en de rest is de provincie. Daar moeten we ook keihard tegenin gaan. Je moet altijd zeggen, volgende vergadering niet in Den Haag, want ik reis niet zo graag naar de provincie. Dat moet je gewoon volhouden. Dan wordt dat een beetje... dat lukken? Jawel, als we met z'n allen dat maar doen, zeker de mensen uit het oosten, het zuiden van het land, dan wordt die mentaliteit die gaat een beetje om. Maar het gevaar blijft dat je doordraaft. Hè? Ja, oh ja, verschrikkelijk.
Komt dat in Nederland voor? Ja, komt in Nederland voor. Ik vind bijvoorbeeld pogingen om... dan treed ik misschien Friezen op de voeten. Dat zou best kunnen. Iemand tegenover. Ja, precies. Nou, die Friezen die doen het natuurlijk een beetje in de zin van Friese naambordjes. Nou, ik kom uit Twente. Je ziet een tukker toch niet naambordjes in het Twents. Dat vinden wij belachelijk. Weet je wat nog een ander gevaar is? Dat is bij die folklore dat het vercommercialiseerd wordt. Hè? De macht wordt dan eigenlijk gegrepen door mensen die daar een slaatje uit willen slaan. En die kennen niet de wortels van die culturen. Hè? En, bestaat dat nog wel, die echte folklore? Die echte folklore bestaat nog wel, maar ik vrees dat dat zich voltrekt buiten de gecommercialiseerde circuits om. Dat mensen zeggen, nou, dat wordt me allemaal te... Je ziet het bijvoorbeeld ook in die streekrevues. Daar wordt de taal, die op zichzelf heel dierbaar is, die wordt gebruikt voor platte lol. Hè? Nou, heb ik niks tegen platte lol, bruiloft en partijen. Maar als dat nou in stand moet worden gehouden omdat het zo lollig is, heb ik daar geweldig grote bezwaren tegen. Gelukkig zie je dan ook bijvoorbeeld weer een verschijning van een liederenbundel in het Achterhoeks en het Liemers. En dan lees je hoe zorgvuldig mensen van verschillende disciplines jarenlang geploeterd hebben om daar kerkelijke gezangen te maken in die oorspronkelijke Neder-Saksische varianten. En dan zeg ik, nou kijk, dat bedoel ik nou. Dat moet met kracht behouden blijven. Maar saai en vervelend wordt dan ook wel gezegd, juist over dit soort Ja, dingen. daar kan me niet zo vreselijk veel schelen, saai en vervelend. Laat die popcultuur van de streek maar gewoon doorgaan. Als er maar een groep mensen blijft die probeert dat verworven cultuurgoed zo goed mogelijk... Bouwstijlen bijvoorbeeld heb je hetzelfde. In het lied, in de verhalen die we elkaar vertellen. Als dat maar bewaard blijft. Met de wereld gaan, hoe zal de toekomst worden? Koersen we op de chaos aan of komt het wel in orde? Willen we allemaal het jaar 2000 nog beleven? Om beurten wandelend in het laatste bos dat is gebleven? Houdt enkel nog de harde munt of ook het leven waarde? Lossen we werkeloosheid op met banen rond de aarde? Zien we ooit de hemel voor de laatste keer betrekken? Denken we zelf of volgen we alleen maar grote bekken? Je kunt er toch voor kiezen om de moed niet te verliezen, want anders ben je er straks gloeiend bij. Laat niet de angst regeren, probeer het tijd te keren met goede moed tegen het slechte tij. Er kan zoveel gebeuren, zo verbazend veel gebeuren, ten goede en ten kwade allebei. Maar wat er gaat gebeuren en hoe dat zal gebeuren, wie dat mee kunnen bepalen, dat zijn wij. Blijft het gewoon toch karren maar, gedreven op 4 wielen. Met uitgelaten dampen gaat je wereld mooi ter ziele. Wordt het steeds meer hebben zonder echt iets te begeren? Weten ze ons met z'n allen ooit te programmeren? Kan men ons als een tv op afstand straks bedienen? Staan we de planoloog toe alles voor ons uit te kienen? Laten we ons korte leven met plezier vergallen? Gaan we de pijp uit stuk voor stuk of gaan we met z'n allen? Je kunt er toch voor kiezen om de moed niet te verliezen, want anders ben je er straks gloeiend bij. Laat niet de angst regeren, probeer het tijd te keren met goede moed tegen het slechte tij. Er kan zoveel gebeuren, zo verbazend veel gebeuren, ten goede en ten kwade allebei. Maar wat er gaat gebeuren en hoe dat zal gebeuren, wie dat mee kunnen bepalen, wie dat mee kunnen bepalen, wie dat mee kunnen bepalen, dat zijn wij. Nou, dat we even het jubileumprogramma van Gewest tot Gewest in 19 jaar. Dan moet je me even vertellen, waarom keers niet Hessel van der Wal? Nou, Hessel maakte mooie teksten. Maar bij Hessel weer het probleem dat op het moment dat het uitgevoerd worden moest, dan kwamen een soort
ja, een soort sluier oerhessel heen. En dat gebeurde hier ook weer. Op die sneurs, dat wij dit opnamen, kwam bij Hessel ook weer een soort vloeiers oer hem heen. Dus het kwam er net zo goed uit. Nee. Angst voor camera's of zo? Ja, angst voor camera. Maar Hij had ik wel in de Zeeland in de optreden. Zeeland hier dat ook wel wat. Ja. En dus, ja, ik vond de tekst nou... Ik had er dus nog een stuk van jongen. Ik vond de tekst nog altijd wel goed, maar het kwam er net uit. Nou ja, dat binnen echt van die dingen. Als zo'n programma maakt, daar is hij aan. De volgende 24 jaar ga je net hellen. Nee. En dat zei ik nooit hellen. Nee, dat zijn we net herrie. Want in het zie je Jelien, of nou halve Jelien, wie het Aroen. En ja, ik ga nooit bekloerd begrepen waarom. Er kwam uit de leerling van de NPS, hield hij het meest signaal van, ach, dit programma is uit de tijd. Het is saf van de provincie. En doe in die periode, dan zeg ik maar even mijn eigen welke regiet, wie de grachtengordel speelt een hele grote rol in de leerling van de NPS. En ze woonden het net meer. Ze hadden een 2 jaar oordien om het programma de nek om te draaien. En dat is zo stagen. Want je bent in die 40 jaar dat het draait had in kwaliteit een enorm eind vooruitgang. Ja. Als je sommige dingen short denkt van, nou, dat is mooi maken. Ja, maar wij waren echt een van de best bezonnen programma's van de NPS. Maar er was nog een programma over Nederland, dat je over buitenlanders, zeg maar. En dat hadden ze dat tot gewest te jaren gebracht. Maar dat waren echt niet. Dat woer net op een of andere manier. Maar er was een onwil bij de leerling om naar dit programma terug te gaan. Maar wij zullen er meer van zijn na week alweer in het volgende programma van Gewest Friesland. Wat we zorgen naar reportages uit van gewest tot gewest.